gedicht Ik heb nooit van Gerard Kouwenaar. Uit deze bundel, geselecteerd door Anna Enquist, een goede dichtvriendin van hem. Eerst maar eens het gedicht. Ik heb nooit naar iets anders getracht dan dit. Het zacht maken van stenen, het vuur maken uit water, het regen maken uit dorst. Ondertussen beet de kou mij. Was de zon een dag vol wespen, was het brood zout of zoet, en de nacht zwart naar behoren of wit van onwetendheid. Soms verwarde ik mij met mijn schaduw, zoals men het woord met het woord kan verwarren, het karkas met het lichaam. Vaak waren de dag en de nacht eender gekleurd en zonder tranen en doof. Maar nooit iets anders dan dit. Het zacht maken van stenen, het vuur maken uit water, het regen maken uit dorst. Het regent, ik drink, ik heb dorst. Er zit voor mij een heleboel in. Ik kan dit gedicht ook niet uitleggen. Ik kan niet uitleggen wat de dichter bedoeld heeft. Ik kan alleen maar uitleggen wat het met mij doet en wat het in mij allemaal raakt. Dus het is een hele persoonlijke uitleg. En ik, eerlijk gezegd denk ik dat je met gedichten niet anders kunt doen. Ja, je kunt wel anders doen. Het is misschien ook wel mooi om heel literair ermee aan het stoeien te zijn. Maar dat is niet wat ik kan. En ik denk dat je als dichter ook moet kunnen loslaten wat een gedicht doet bij de lezer. En dat het daarover mag gaan. Dus ik neem die vrijheid om dit gedicht uit te leggen wat het voor mij betekent. Het, voor mij heeft het te maken met onmacht. Met onmacht om het leven te nemen zoals het is. Maar dat is voor mij... Oh, ik zit een beetje aan het barrelen. Sorry. Onmacht om het leven te nemen zoals het is. En dat is ook natuurlijk waarom ik in ieder geval gedichten maak. Om al dat gevoel ook wat binnenkomt, waar je niet mee kunt dealen. We ontwikkelen niet voor niks allerlei koopmechanismes. Om dat dan op zijn minst in een gedicht te pakken. Om hoe het leven binnenkomt, om daar iets mee te doen. Ook al is het onmogelijk, want het zijn natuurlijk onmogelijke dingen die hij wil. En ik denk dat dit gaat over gedichten maken en over op die manier het leven toch proberen te pakken. Terwijl dat natuurlijk niet kan, want het leven overrompelt je. En soms is het gevoel zo groot dat je er ook niks mee kan. En dat heeft dan weer te maken met het andere gedicht waar ik het een tijdje geleden al over had. After great pain, a formal feeling comes. Daar kom ik nog op terug. Dus voor mij gaat het over de onmacht om het leven te nemen. En het heeft, ik weet nog dat ik ooit een gedicht schreef. Nou, niet eens een heel gedicht. Twee regels. Dat kraanvogels van een richting weten is de onvolmaaktheid van een droom, schreef ik. En die weet ik nog. En ik weet ook nog de onmacht die ik daarmee probeerde uit te drukken. Ik had net een boek gelezen over een Japans meisje dat kanker had door de atoombom. En dat 1000 kraanvogels vouwde. En je had geen internet toen. En ik had maar af en toe een keer een kraanvogel als beeld voorbij zien komen. Voor mij waren dat mythische vogels. En natuurlijk moesten die 1000 kraanvogels naar de vrijheid vliegen. En voor mij was dat, als je naar de vrijheid vliegt, dat je niet van tevoren moet weten waar je naartoe vliegt. En dat had weer te maken met mijn neiging om wel van tevoren te beslissen hoe dingen zouden moeten zijn en hoe het leven zou moeten zijn. Omdat ik heel onzeker werd van de wereld. En het toch probeerde een beetje te pakken en te voorspellen en hapbaar te maken. Terwijl ik intussen stiekem eigenlijk dacht dat het veel mooier was om dingen te laten komen
zoals ze zijn. Dus voor mij heeft dit gedicht ook te maken met de onmogelijkheid om het leven te nemen zoals het is. En dat je er altijd iets van wil maken. En dat je het wil duiden. En een van die dingen om dat leven te duiden en al het gevoel dat daarbij hoort, is het in een gedicht pakken. En dat lukt natuurlijk nooit helemaal. Dus dat is waar dit over gaat. En het leven nemen zoals het is. Genieten van een prachtige dag. En het is zon en ik wil ervan genieten. En intussen gewoon last hebben van de wespen. En niet van die zon genieten. Maar dat is wel het leven zoals het is. Die wespen horen er ook bij. En het was voor mij heel troostend om te lezen dat de nacht zwart naar behoren is. Dan denk ik, ja, die nacht hoort zwart te zijn. Verdriet is verdriet. Verdriet doet pijn. Dat moet je niet weg willen duwen. Dat moet je doorheen. En verderop staat, vaak waren de dag en de nacht eendig gekleurd en zonder tranen en doof. Dat heeft voor mij te maken met dat gevoel van dat gedicht van Emily Dickinson. After great pain, a formal feeling comes. En daar zit ook in, the feet mechanical go round a wooden way. Dat de pijn zo groot is, dat je niet meer kunt voelen. Dat je doof wordt. En dat is bijna nog erger. Als ik hele depressieve buien heb, die komen af en toe langs, dan zijn ze of zwart en donker. En dan doen ze heel erg pijn. En dan moet ik doorheen en het voelt vreselijk. Het doet echt zeer het verdriet dan. En toch zijn ze beter dan die dagen die ik ook heb. Dat ze doof zijn en dat ik in een grijzigheid zit. En dat ik helemaal niet meer kan voelen. Dat is nog erger. Daar voor mij gaat dat stukje daarover. Soms verwarde ik met mij, met mijn schaduw, is ook wat ik doe. Want als ik die donkere buien heb, dan kan ik alleen maar verschrikkelijke dingen over mezelf denken. En dan zit er een heel mooi, zoals men het woord met het woord kan verlangen. En dat is een soort woordspel met dat het woord een betekenis draagt, maar dat het woord zelf ook de drager is van die betekenis en dat je die twee soms kunt verwarren. Maar dat is wat ik ervan maak. En dan die herhaling van wat je wil met dat gedicht, dat je wil maken, dat je het onmogelijke wil. En dat is ook wat kunst maken een beetje betekent. En dat heeft weer te maken met dat je het leven vooruit moet leven en achteraf pas kunt begrijpen. Dat kunst te maken heeft met het, dat je die twee dingen tegelijkertijd wil doen. Dat je én wil voelen wat het leven is ten volste en wil snappen wat dat leven is ten volste. En die twee die kunnen niet samen. Als je het voelt, voel je het. En dan voel je dus ook die wespen waar je zo'n last van hebt, die horen gewoon bij die mooie zomer. En het eind weet ik nooit helemaal. Het regent, ik drink, ik heb dorst. Ik weet nooit helemaal of het hem gelukt is om van die dorst dus die regen te maken waar die uit drinkt. Of dat hij zich erbij neerlegt dat dat niet lukt. En dat als het regent, dat hij dan kan drinken omdat hij dorst heeft. En voor mij zou dat dan betekenen dat je een gedicht hebt gemaakt waarvan je denkt, ja, dit is nog niet helemaal wat ik heb, maar ik heb dorst, dus ik wil dit publiceren en het is goed genoeg voor in een bundel. Ik moet stoppen met nog te verder aan te zitten knutselen, want dit is wat het geworden is. En het is nooit helemaal wat je wilde vertellen. En als je geluk hebt, is het gedicht ook iets waarvan je niet wist dat je het wilde vertellen, maar wat er wel in het gedicht zit. Ja, dat. En
Ik heb een heleboel Engelse gedichten gedaan, omdat ik die taal zo mooi vind. En ik wilde heel graag Nederlandse gedichten doen. Dus ik ga voor de komende wat Nederlandse gedichten opzoeken. Want Nederlandse taal is ook gewoon heel erg mooi. Ik heb nooit iets anders getracht dan dit. Het zacht maken van stenen. Het vuur maken uit water. Het regen maken uit dorst. Dit is toch mooi? Dit is een heel mooi gedicht.